Nou, laat ik zeggen dat ik ontzettend blij ben en trots ben op deze premier, Dick Schoof. Hij is ervaren met heel veel belangrijke zaken. Hij staat boven de partijen, want hij is partijloos. Dus ik denk dat we hier een enorme kanjer van een kandidaat hebben gevonden. Hij is lid geweest bij de PvdA, toch? Ja, al een paar jaar geloof ik niet meer. Maar hij staat boven de partijen. Nogmaals, is geen lid van een politieke partij, heeft heel veel ervaring. En ja, ik denk dat we hier iemand hebben die het vertrouwen van alle 4 de partijen heeft. Het zal voor veel mensen een verrassing zijn dat ik hier sta. Toen ik gevraagd werd voor deze functie, had ik ook niet het idee dat ik hier nu vandaag zou staan. Dus die verrassing geldt eigenlijk ook voor mij. Ik heb er intensief over nagedacht. Ik heb met mijn vriendin en mijn 2 volwassen kinderen echt intensieve gesprekken gevoerd, diep in de ogen gekeken. En toen heb ik ja gezegd. Dat heb ik niet lichtvaardig gedaan, maar wel vol overtuiging. En ik leg je graag uit waarom. Mijn hele werkzame leven heb ik me betrokken gevoeld bij het bestuur van ons land en daaraan mijn aandeel willen leveren. Na mijn start bij de Vereniging van Nederlandse Gemeenten begon ik 36 jaar geleden als Rijksambtenaar bij het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen. En ik heb met veel overtuiging en meestal met ontzettend veel plezier in de Rijksdienst gewerkt. Onlangs nog heb ik mij voor 3 jaar eigenlijk bijgetekend als secretaris-generaal van het ministerie van Justitie en Veiligheid. En dat heb ik gedaan omdat de democratische rechtsstaat mij aan het hart gaat. De stap die ik nu zet is onverwacht, maar niet onlogisch. Want uiteindelijk is de vraag die je voor jezelf moet beantwoorden: zou ik hier iets goeds kunnen doen? En mijn antwoord erop is ja. Ik denk ook dat ik vanuit mijn bestuurlijke kennis en ervaring als minister-president kan bijdragen aan dat goeds. Voor de publieke zaak, het algemeen belang voor het land. In de functie van minister-president kan ik, zowel binnen de politiek als in de samenleving, heel direct bijdragen aan verbinding. Dat is voor mij een waarde op zichzelf. Daarnaast ligt er een ambitieus hoofdlijnenakkoord met voornemens op een groot aantal vraagstukken, om op een groot aantal vraagstukken daar krachtig aan te pakken. Grip krijgen op migratie en asiel. Het bieden van bestaanszekerheid, ook aan boeren. De internationale veiligheid. Dat is waarom ik hier sta.